De cv's lezen. Ja, toch wel. Waarom? Veel verschoten ook. Van mensen dat je denkt van, amai, het ziet er echt heel proper uit. Totdat je die cv open doet. Dan is het spijtig. Zou je daar rekening mee houden voor jezelf? Voor je eigen cv? Of dat ik een proper cv ga maken, tuurlijk. Tuurlijk. Wat heb je nog geleerd na het spelen van dat interimspel? Dat die mensen echt veel door de vingers moeten zien. Op de interimbureaus zelf. Hoe bedoel je? Gewoon, ja, wij hebben hier nu bijvoorbeeld eigenlijk iemand gekozen dat we totaal niet wilden, omdat hij, ja, deze man hier. Maar waarom hebben we hem gekozen? Gewoon door zijn cv zelf. Dus, ja, gewoon, ja. Ja. Zou je het spel ook aanraden aan anderen? Aan scholen zoals deeltijd, zeker. Zoals wij dus. Want wij moeten ook wel werk zoeken. Voor ons is dat ook heel interessant als we weten van hoe dit er moet uitzien. Voor het kleinste detail op je cv moet je echt wel goed oppassen. Voor het minste dat je misdoet tijdens je sollicitatiegesprek. En ja, het is dan wel interessant. Ja. Heeft het interimspel je kijk op uitzendarbeid veranderd? En hoe? Bekijk je nu een uitzendkantoor op een andere manier? Ik zelf, ja, ik weet het niet. Ik heb daar niet echt bij stilstaan hoe dat daar gaat in de interimbureaus. En besef je dan nu beter hoe het gaat door het spel te spelen? Ja, en het is geen gemakkelijke job, denk ik. Ja. Niet.